doe het gewoon, want je haalt er meer uit dan dat je misschien aan de voorkant bedenkt. Ja, wij zijn bij de Innovatie Hub binnengekomen met het vraagstuk hoe we het Impact Dashboard wat we hebben ontwikkeld in gebruik kunnen laten nemen door de gemeentes, provincies en waterschappen. Eigenlijk doordat we elke week een andere invalshoek een casus kon bekijken, dat je echt die vraagstuk nog beter kon begrijpen en ook de antwoorden daarin kon vinden. Ja, de samenwerking met studenten en andere ondernemers heeft me opgeleverd dat je kritisch blijft kijken naar het vraagstuk waar we aan werken. In je eigen bedrijf word je toch wel meegezogen in de waan van de dag. De inzichten en ideeën die eigenlijk elke week wel in de masterclass tot me zijn gekomen, is iets wat ik ook wekelijks meeneem, waar je toch wel elke keer iets van leert en ook toepast. Het contact met studenten en andere ondernemers, wat inspireert en motiveert, waarmee je aan het einde ook nog een mooi netwerk aan overhoudt.